Welkom bij 10 keer thuis. Iedere week kijken we binnen bij mensen met de mooiste huizen uit de regio Noordoost-Friesland. En vandaag zijn we bij Epi en Sjoukje Kooistra. Casa Nostra, dat betekent natuurlijk ons huis. En ik ben echt razend benieuwd. Kom mee. Ik sta hier naast de Epi Kooistra, een bekende Dokkumer. Veel mensen kennen je wel, maar voor de mensen die jou niet kennen, vertel eens, wie ben jij? Ja. Ik ben Epi Kooistra, ik woon hier in Dokkum, al jaren. Ik ben getrouwd met Sjoukje. We hebben 2 kinderen, 2 schoondochters en 4 kleinkinderen, waar ik heel trots op ben. Dus ja, dat is ons gezin. Wonen ze in de buurt? Ze wonen allemaal in de buurt, gelukkig. Ja. Fijn. En Epi, hoe oud ben jij? Mag ik dat vragen? 71. 71? Ja. Dat zou ik toch niet zeggen? Nou, dankjewel. Dat begint goed. Jij bent behoorlijk bij de tijd. Ja, ik ben heel actueel. Ik ben echt van maandag tot en met zaterdag aan het werk. En dat gaat prima. 6 dagen per week ben je aan het werk? 6 dagen per week, dus 7 dagen niet. Werk is heel belangrijk. Ja, werk is heel belangrijk. Ja. Het houdt me jong. Vertel eens, wat doe je? Wat ik doe is het kopen van verzekeringspartijen. Dus als er ergens brand is geweest bij de buren, een rookschade, dan kopen wij dat van de verzekering. Dus niet de brand, maar de rookschade? De rookschade, ja. En dat verkopen we weer in onze eigen winkels. Ja. Maar daarnaast doen we ook faillissementspartijen. Dus het is kopen van de bank, van de curator. En dat is de ene keer een supermarkt, de andere keer is het een schoenenwinkel. Het kan alles zijn. Je zegt je werkt van maandag tot en met zaterdag, dus je werkt echt heel veel. Ja. Is werk het allerbelangrijkste in je leven? Nee, mijn geloof is het belangrijkste in mijn leven. Dat komt op nummer 1. Oké. Dan natuurlijk mijn gezin. Dat is ook heel belangrijk, ook het belangrijkste. En gezondheid. Als ik dat niet heb, kan ik niet werken. Nee. En ik voel me gewoon super gezond op dit moment. Ja? Ja. Dat is wel eens anders geweest? Dat is wel eens anders geweest. 5 jaar geleden heb ik een open hartoperatie gehad. En door een wonder ben ik daar heel goed uitgekomen. Ja. Had je hartklachten? Nee, ik had geen hartklachten. Ik had totaal geen hartklachten juist. Maar ik was wel heel moe s'avonds. Maar ik denk dat komt gewoon van harde werken. Ja. Maar ik ging steeds vroeger op bed. Eerst was 10 uur, toen was 9 uur, toen was 8 uur. En dan kwam ik thuis 6 uur en dan ging ik meteen maar naar bed. Oh. Dus ik heb me laten checken in Duitsland. Dan kun je alles laten checken. Ja, zo'n bodyscan. Een bodyscan, juist, ja. En toen, eind van de middag kom je bij die man en dan zegt hij dat markeert eraan of dat is allemaal goed. Alles was goed. Maar hij zei het is niet helemaal goed bij je hart, want al je toevoer die zijn verstopt. Zo. Dus je moet echt direct naar de dokter, direct naar de cardioloog. In terugweg. En in wezen mag je niet eens meer rijden. En als je niet geopereerd wordt volgende week, doen we het hier in Duitsland. Zo. Dus dat was wel even heftig. Dus ik ben naar huis gereden, dokter gebeld, cardioloog gebeld. En binnen een week lag ik in het ziekenhuis. Dan had ik een open hartoperatie met 4 omleidingen. Nu ben je weer een jonge god. Ik voel me weer 18 soms. Ja. Ja. En wat doet een 18-jarige man allemaal? Nou nee, 18 voel ik me dus niet. Okay. Maar wel gewoon werken. Het is gewoon, ja. Ik ben gelukkig gezond. We hebben 32 jaar in de Woudhorne gewoond, in een houten huis, een Noors huis, helemaal van hout. En daar waren we wel een beetje klaar mee. We hebben tekeningen gemaakt voor een nieuw te bouwen huis daar. Jaren mee bezig geweest met de gemeente en allemaal toestanden, maar plaats was klaar. Dus we moesten het huis eraf. En dan hadden we een jaar dus een andere plek moeten zoeken. Oké. Toen zouden we een week met vakantie gaan en toen reed ik door Dokkum. Toen zag ik Remco van Dijk binnenlopen bij dit huis. De makelaar? De makelaar. En toen ik belde hem, ik zei, heb jij een plekje voor een jaar ergens voor ons? Want we moeten uit ons huis, het moet verbouwd worden. Nou, ik zei, ik stap net binnen bij de voorlopige bed and breakfast was het. De mensen hadden het net helemaal verbouwd. Ik zei, misschien kun je dat wel huren. Nou, ik zei, ik wil wel even kijken. Nee, kom maar. Ik kwam binnen en mijn mond viel open. Ik denk, nou, de hele nieuwbouwplannen was ik in één keer kwijt. Ja? Dus ik belde Sjoukje. Ik zei, waar ben jij? Nou, ze zegt, bij de kapper onder de kap. Nou, ik zei, dan kom je er maar even vandaan. Daaronder vandaan, ja. Moet je hier even kijken op de Halvemaanspoort. En dat hebben we toen gehuurd, het pand. Dus daar waren we hartstikke blij mee. En binnen 2 maanden hadden we het ook gekocht. En hebben we andere plannen aan de kant gezet. Gewoon het hele plan van de Woudhorne vaarwel gezegd. Kunnen kopen.
En daar zijn we hartstikke blij mee. Ja. Het was helemaal verbouwd, dus we hebben wel wat aanpassingen gedaan. Je kunt misschien straks nog wel even zien. Ja, leuk. Ja, ik wil het zien. Ik wil alles weten van het huis. Ja, nou, We staan hier voor een heel mooi schilderij. Ja, Kun je daar iets over vertellen? Het schilderij komt uit 1753, is door een Van der Warf geschilderd. Het zal nu Van der Werf geheten hebben, denk ik. Het is een Bijbelse voorstelling uit de Handelingen, Handelingen 13 vers 11. Dus het is op linnen geschilderd. Ja. Dus dat hangt hier al honderden jaren. En daar heeft hij dan een gashaard onder laten maken. Ja, ik vind het een geweldig idee. Bijzonder, Had ja. ik nooit zelf kunnen bedenken, hè, zoiets. Ook niet gedurfd misschien, hè, om dat zo te doen in een oud huis. Ja, dat is out of the box. Ja, zo kom je heel veel elementen tegen in het huis die je denkt, hoe heeft hij dat kunnen doen? Heel verrassend. Ja, zo verrassend, met dat grijze wand daar verderop. En die zie je dan in één keer zo en dan denk je, ja, de bedstee staat weer rechts. Kunnen we ook al even kijken? Ja, leuk. Ga maar voor. Ja? Ik loop met Oké. je mee. Dat is goed. De deuren zijn nog steeds authentiek. De vloer ook. Kijk We dan. hebben een keukentje gezet, hè, zodat je makkelijker bij de koffie kunt. Heel Dat leuk. soort dingen. Maar vroeger lagen de mensen hier op 1,20 breed. Ja, 1,20 breed. Dus als jij omging, dan moest ik ook mee. Kun je niet meer Dan ging voorstellen. de deken ook mee. ja. Ja, zo was dat vroeger. Prachtig. Dus dat is schitterend, ja, heel blij mee. Echt heel mooi. Hele mooie Dit is allemaal nog elementen. bestaand. En diepe kast dan ook, het is allemaal cd'tjes nog in. Het is allemaal nog origineel. Het is ook historie, hè, cd'tjes. Ja, dat is ook wel historie, gebruiken we niet meer. Bewaren we wel, want die zijn allemaal van YouTube. Ja, leuk. Ik zie ook Sugaro. Ja, dat zijn er echt wel, ja. Ben je een muziekliefhebber? Nou, alleen YouTube vind ik leuk. Echt? Ja, ja. Kun je alle liedjes meezingen? Ja. Ga je wel eens naar Oh, de concerten? meeste wel. De meeste concerten wel geweest. Ja. Oh, wat leuk zeg. Ja, ook in het buitenland, in Italië. Ja. Ga je er gewoon naartoe voor een Ja, dat concert? zijn we allemaal geweest. Ja, Leuk zeg. Met Sjoukje. ja met Sjoukje. Ja, die is de grootste YouTube-liefhebber. Oh, wat grappig. Maar goed, ja, we hebben wel leuke dingen. Nou, gaan we naar de volgende kamer. Jongen. Zo groot is het hier. Ja, dat is wel heel groot. Geweldig. Oh, dan is dit kastje, dat loopt al jaren mee, van het ene huis naar het andere. Dat heeft ook 30 jaar op andere woning gestaan. Fotootjes. Ja, foto's van Sjoukje en moeder. Dat is Sjoukje in klein met haar broer. Wat leuk zeg. En dat is haar moeder ook, en dat ben ik. Wie is die knappe vent? Ja, dat ben ik. 16. Was ik 16 jaar. Dus was in de tijd dat je Sjoukje ontmoette. Ja, Ja. hadden we net verkering, denk ik. Ja. Leuk zeg. Periode, ja. Hoe geloven Sjoukje en jij? Hoe zijn jullie ermee bezig? We beginnen elke morgen eerst met bidden. En met lezen uit de Bijbel. 's Ochtends. Mooi. Ja. Je wordt emotioneel. Wat raakt jou? Ja, wat raakt me. Moet ik even herstellen. Wat mij emoties maakt, dat God er altijd was. Ondanks mijn fouten of gebreken. En dat ik altijd terug kon vallen. En dat Mooi. raakt me. Ja. Maar zo beginnen we onze dag en dan bidden we ja, voor iedereen die het nodig heeft, die we kennen. En we lezen een stukje uit de Bijbel en dan zo eindigen we ook 's avonds. Sinds de coronatijd samen, daarvoor niet. Oké. Ieder voor zich. Ja. Steeds meer samen. Ja, Dus corona heeft ook wel wat goeds gebracht. dat heeft ook wat goeds gebracht, ja. Dat we samen in elk geval ontbijten. Ja. Ja. Maar dat deed je ook nooit. Nee, Gewoon nou, een hup, stukje brood opstaan, mee en werken aan de het deur werk. uit. Ja, klopt, ja. Ja. Ja, ja. Ja, op een gegeven moment moet je ook de prioriteiten een beetje verleggen, denk ik, hè? Nou ja, ik begin vroeg, ik ben 7 uur uit mijn bed. Nou, En dan vroeg ontbijten en dan ga ik wel naar mijn werk. Maar we doen wel eerst ons... jullie ochtendritueel. Absoluut. Dit is de begane grond, dat is klaar. Maar hier beneden zit nog een heel appartementje. Dat is gemaakt voor die bed and breakfast in de tijd. Hieronder. Hieronder. Ja. Leuk. Dus dan kom je hier zo naar beneden toe. Er zit dan een badkamer en alles in. Er zit dan een toilet. Oh, ja. Nou, hier is de keuken. Die hebben we Wauw. wel, dus het enige wat we in wezen echt veranderd hebben aan het huis. Hè, dat moest er wel nieuw in. Gloednieuw. Want koken is natuurlijk wel lekker, hè, om lekker te eten en lekker te koken. Hou je van koken?
Ik vind koken heel gezellig, ja. Maar heel weinig tijd voor, dus zondags dan koken wel. Een glaasje wijn erbij, dat vind ik ook wel lekker. En de rest van de week? Glaasje wijn? Nee. Nee, de rest van de week, wie kookt er dan? Nou, we koken niet veel, we hebben weinig tijd. Dus het is vaak even bestellen en als we wel samen hier zijn, dan kookt Sjoukje wel. Ja. En gaan jullie ook wel eens uit eten? Ik ga er ook wel graag uit eten, ja. Dat is een van mijn grootste hobby's. Zal ik je buiten even laten zien? Graag. Ja. Oh, kijk eens, een hele tuin. Nou, dat is wel een klein tuintje, maar heeft wel alles mee. Nou, voor een binnenstadtuin vind ik hem niet klein hoor. Voor binnenstadtuin is het geweldig. We hebben 3 keer zon. We hebben 's middags daar zon beneden. En dan hier weer. En dan s'avonds kun je nog een keer boven zitten. Nog een heel Kijk, dakterras. tot 9 uur nog een keer zitten. Ja. Wauw, leuk zeg. We ooit een keer dat watervalletje hebben laten maken. Dus mijn kleinzoon kan ook wel visjes in open. Nou, dan heb ik er nu allemaal vis in. Dus dat is gewoon hartstikke leuk. Superleuk. Heb je een beetje groene vingers? Ja, ik heb hele groene vingers. Ja. Ik ben echt gek van de natuur. Je hebt er alleen geen tijd voor. Nou ja, ik verzorg buiten mijn bloemen altijd, aan de Oké. voorkant. Dat doe ik elke week. En, ja, dit hou ik ook allemaal bij. Ja, dat vind ik echt leuk om te doen. Ah, leuk zeg. Ik ben echt een leuke ontspanning. Ja, Mooi. Mooi aangelegd ook. ja het is echt super mooi. Hier werk jij. Ja, hier ontbijten we 's morgens. Hier lees ik ook mijn Bijbel elke morgen met mijn vrouw. Oh ja. En ja, hier werk ik dan ook de eerste paar uur om alles een beetje op orde te zetten, een beetje bellen. Goed En dan kantoor. ga ik naar mijn werk. Ja. Meestal naar Harkema, naar de loodsen. Oké. En verhuren we loodsen en die verbouwen zijn we bezig. Voorraden hebben we daar. Ja, daar zijn we in wezen dag en nacht mee bezig, is een beetje overdreven. Maar ik was soms 's nachts wel wakker en denk, hé, daar moet ik aan denken. Pen en papier naast mijn slaapkamer liggen. Het werk is Schrijf nooit ik erin klaar. op. Werk is nooit klaar. Nee. Altijd aan het werk. Ja, klopt. Heb je ook het idee dat mensen daar een mening over hebben? Veel mensen kennen jou natuurlijk. Ja, als Heb er je een te mening maken met over hebt. afgunst bijvoorbeeld? Nou, ik zou niet weten waarom. We leasen onze auto's, dus dat is makkelijk. De meeste mensen hebben een auto betaald en wij niet, hè, die is van de bank. Oké. Dus dat zegt niks. Je moet gewoon een goede auto hebben. Ik maak veel kilometers. Mhm. Ja, 50.000 tot 70.000 per jaar nog steeds. Oeh. Dus ik ben altijd onderweg. Dan heb je gewoon een goede auto nodig. En wat is afgunst? Ja. Lijkt mij niet nodig. We werken Maar gewoon hard sommige voor ons mensen dorp. wordt het allemaal cadeau gegeven. Hoe is dat bij jou gegaan? Maar ik werk vanaf mijn 15e. Elke dag. Behalve zondags. En ja, het is me niet cadeau gegeven. Zeker niet. Hard werken. En nog steeds. Ja. Maar ik vind het prima. En werk je ook mee op de vloer of ben je aan het Ik aansturen? werk mee aan de vloer, ja hoor. Als een vrachtwagen komt en ik denk dat gaat niet hard genoeg of we hebben een mannetje nodig, dan pak ik even mee aan. Ja, Ja hoor, dan ben ik er. Ja. dus je durft je handen ook nog wel vies te maken. Hoogheden, ja, helemaal geen probleem. Mooi. Ja, helemaal Dus geen probleem. eigenlijk ben je gewoon, als ik jou mag zeggen, ik vind het echt een heel mooi gesprek wat we hebben. Want je bent aan de ene kant een hele hardwerkende zakenman, maar aan de andere kant ben je eigenlijk ook een hele gevoelige man die ook wel zijn emotie durft te tonen. Zijn kwetsbaarheid. absoluut. Ja, daar heb ik geen probleem mee. Nee. In een hele, ja, en ik vind het heel mooi dat jullie al zo lang getrouwd zijn. Ja, dat is wel heel bijzonder. Maar ook Ja. wel door bergen en dalen, moet ik eerlijk zeggen hoor. Ja, Er zijn ja. natuurlijk ook wel momenten geweest in je huwelijk dat je denkt, nou, komt het wel goed. Maar dan heeft ons geloof ons er altijd doorheen getrokken. Altijd. Ja. Mooi. Het is bijzonder, ja. Ja, Ja. dat is inspirerend ook. Inspirerend ook voor andere mensen misschien, ja. Heel erg bedankt voor jouw verhaal. Ja, En dat we binnen mochten kijken in je huis. ja nee, prima. In jullie huis. Van harte. En Geen de probleem. groetjes aan Sjoukje. Dankjewel.